We zijn hier bij de Lely Zorggroep aan de Groene Kruisweg in Rotterdam. Wij zijn een Korsakoff kenniscentrum waarin we met name ook hier op deze locatie de opname- en screeningsafdeling hebben. Mensen worden hier opgenomen vanuit het ziekenhuis nadat ze langdurig alcoholgebruik hebben gehad. En hier proberen we te achterhalen wat de hersenschade is die mensen hebben opgelopen. Soms is dat gelukkig redelijk herstellend en kunnen mensen weer naar huis met wat ondersteuning. Is dat niet het geval, dan geven wij mensen een langdurig woonadvies waarin ze dan worden ondersteund in hun leven. Daarnaast hebben we twee andere etages. Een etage waar mensen met Korsakoff en een psychiatrische achtergrond worden opgenomen. En een afdeling waar mensen ook met Korsakoff wonen, maar uiteindelijk ook een dementie hebben ontwikkeld. Dat zijn onze twee last resort afdelingen. Nou, er wordt heel veel onderzoek gedaan door ons centrum. Kennis die mensen hier kunnen halen is over het foutloos leren, wat we hier ook oefenen met mensen. We doen veel aan scholing, ook voor de medewerkers. Dat doen we in samenspraak met het Korsakoff Kenniscentrum. We hebben nu de empathisch directieve benadering achter de rug. En de opleidster, die ook vanuit ons centrum is aangeleverd, die gaat daarmee door het hele land naar de verschillende andere Korsakoff centra om medewerkers te trainen. Mensen hebben recht op een juiste diagnose. Je ziet vaak dat we krijgen wel eens mensen aangemeld en daar staat al in dat een cliënt Korsakoff heeft, terwijl er nooit een diagnose is gesteld. En ik denk dat het niet zo vervelend is als dat je een diagnose opgeplakt krijgt die nooit is gestaafd op enige kennis of expertise daarin. We zijn hier bij ZorgAccent, een zorgorganisatie in Noordwest Twente en op dit moment op de locatie in Hellendoorn, waar we 80 cliënten met het syndroom van Korsakoff zorg en begeleiding bieden. Prachtige locatie, net nieuwbouw. We zijn als expertisecentrum uniek omdat we hier in een gebouw zitten waarin we alles hebben vormgegeven op basis van foutloos leren. Dus het gebouw is zo ontworpen dat het helpend is voor cliënten om de dag zo goed mogelijk door te komen en om kwaliteit van leven te bieden. Er is een commissie bij elkaar gekomen. En die hebben aan de hand van de vorige locatie gekeken naar waar de behoeften lagen. Dat was dus een duidelijke en veilige woonomgeving. Dat hebben we hier ontworpen door kleuren in de gangen te maken, zodat het voor de cliënt heel duidelijk is waar ze heen moeten. Maar er is ook een cliënt die aan had gegeven in het vorige gebouw waren de gangen, waren de kleuren, kon je zien op de vloer. En dat is heel instellingsachtig. En dat is dus weer meegenomen in die bouwcommissie. Over nagedacht en daardoor zijn nu de wanden, die zijn in de kleur meegenomen. En dat vind ik wel heel mooi, want dan toch weer betrek je de cliënten in het proces. De bewegwijzering, waardoor cliënten heel laag drempelig kunnen kijken van ben ik hier goed, moet ik hier rechtdoor of linksaf, zonder dat wij het hoeven te benoemen. We kunnen het benoemen op instructieniveau waar dat mogelijk is, maar sommige cliënten willen er niet aan, dat ze niet weten waar ze heen moeten, maar dan kunnen ze toch stiekem even kijken van loop ik nou goed of niet. En daarnaast hebben we hier binnen Overijssel een Korsakoff zorgcircuit. En ik denk dat dat uniek is omdat we intensief samenwerken met alle partners die betrokken zijn bij cliënten met syndroom van Korsakoff. Waaronder de GGZ, verslavingszorg, andere verpleeghuizen en waardoor we de cliënt zo goed mogelijk bedienen. Dus niet alleen onze eigen cliënten die hier verblijven, maar ook de cliënten in de hele provincie. En die keten, ja, dat is wel een unieke vorm zoals we dat al jarenlang doen. Het zorggebied werkt omdat we de cliënt centraal stellen. En we heel erg gericht zijn op samenwerken en dus elkaar niet beconcurreren. Dus het gaat om de cliënt en daar zijn we met elkaar mee bezig. Dus dat staat centraal. We zijn in Dordrecht, verplegers het Parkhuis, locatie Dijkhuis. Wij zorgen voor 42 mensen met het syndroom van Korsakoff. Wat het Dijkhuis bijzonder maakt, is dat wij de zorg aan deze 42 bewoners bieden. En daarnaast ook heel veel belang hechten aan de eigen regie. En ook de vertaling, wat hun wensen zijn. Dus dat noemen we cliëntparticipatie.
En daar hechten we grote waarde aan. We houden ook cliënttevredenheidsonderzoeken en proberen met die uitkomsten ook direct te vertalen in de praktijk. Er wordt naar mij geluisterd als ik iets wil. Dan wil ik ook wel eens iets wat niet kan, maar dat wordt dan beargumenteerd afgewezen. Wij bieden extramurale zorg. Dan moet je denken aan zorg die we bieden aan mensen in de thuissituatie. Maar we hebben ook een ambulant team opgericht, zodat we outreachende zorg kunnen bieden. En dan kan je denken aan een dokter die in de thuissituatie meekijkt. Een psycholoog die een test eventueel thuis of in een andere organisatie kan doen. En zo proberen we steeds meer uitbreiding te doen op de onderwerpen waar we goed in zijn. Ik ben kwartiermaker voor het ambulant team. En als kwartiermaker ben ik eigenlijk de regio in kaart aan het brengen. Welke zorgaanbieders zijn er nog meer in de regio? En met welke zorgaanbieders kunnen wij contacten leggen om een netwerk op te bouwen? Om de zorg voor Korsakoff cliënten op eigenlijk in elke plek in Nederland zo goed mogelijk te maken. Het is ook wel een vrij nieuwe discipline. En dat is ook wel de opdracht die we vanuit VWS hebben meegekregen. Is om de expertise die wij in huis hebben, om die te vertalen naar andere organisaties of mensen die thuis wonen. En doordat deze doelgroep bijzonder is, vraagt het ook een bijzondere benadering. Dus ook voor de dokter of een psycholoog die betrokken wordt.